mij gaat hij gewoon af hoor. Germke Brandit, die werd gewoon altijd tijd. Ja. Altijd. Goedemiddag iedereen en van harte welkom bij de live uitzending rechtstreeks vanuit de raadzaal in Buitenpost. De inspiratiesessie over het versterken van de sociale basis. Een sessie op zichzelf al, een uitzending via 4 kanalen, de Facebookpagina's van de gemeente Tietjerksterdiel en de gemeente Achtkarspelen. Via het YouTube-kanaal van de gemeente Achtkarspelen en het YouTube-kanaal van de gemeente Tietjerksterdiel. Dus een spannende uitzending. We hebben er ontzettend veel zin in, veel voorbereiding gedaan. En ja, we gaan het vanmiddag hebben over het versterken van de sociale basis. Elkaar informeren, inspireren en leren van inwonersinitiatieven die er zijn. Want we hebben een aantal ontzettend leuke dingen voor jullie in petto. Ja, ik zeg het er even bij, het is een inspiratiesessie. We gaan elkaar een beetje inspireren. We gaan leuke dingen zien met elkaar, praten over de sociale basis, wat het betekent, wat we daarmee kunnen. En jullie hebben ook allemaal thuis de mogelijkheid om te reageren via de kanalen. Dat kan via het Facebook-kanaal van de beide gemeenten. Dat kan via YouTube, daaronder kun je reageren. Maar we hebben ook een WhatsApp-nummer beschikbaar voor de mensen thuis om live met ons te delen wat je vraag is aan bijvoorbeeld straks een van de wethouders die hier aan het woord komt, de programmamanager, wie ook maar. De vragen die je hebt, deel ze met ons. Dat vinden we ontzettend leuk. Ik zei het al, we gaan elkaar inspireren. Dus er is niet een raadsbijeenkomst. We zitten wel in de raadzaal, maar het is geen politieke bijeenkomst. We willen gewoon vooral de verhalen horen van elkaar. En dat vinden we ontzettend leuk. We zijn ook de dorpen in geweest. Daar zijn ontzettend leuke filmpjes gemaakt. Pitchfilmpjes, die gaan we straks ook met jullie delen. Ja, een uitzending met gasten aan tafel. Mensen thuis, we hopen zoveel mogelijk en ook dat het oploopt en dat jullie zoveel mogelijk ook gaan reageren. En we gaan ook gebruik maken van de Mentimeter. Mentimeter, dat is een instrument waarmee we interactief met jullie thuis kunnen schakelen op basis van een aantal vragen. Je kunt dan gaan naar menti.com met een bepaalde code. En daar wil ik eigenlijk meteen maar even gebruik van maken. Dan kunnen we dat testen. Dus de vraag aan jullie thuis is van pak een extra apparaat bij de hand. Je mobiele telefoon, een tablet of misschien een tweede scherm op je laptop. Het is allemaal mogelijk om dan live met ons mee te doen hier vanuit de raadzaal in Buitenpost. Laten we dat ook meteen maar even gaan doen. Ik ga naar het scherm toe om daar dan ook die eerste Mentimeter vraag samen met jullie te delen. Het is namelijk zo dat Mentimeter, dat is een instrument om interactief met jullie te schakelen vanaf de thuisplek of waar je ook maar vandaan kijkt. En de eerste vraag die je in beeld ziet, en als het goed is ook ziet op je mobiele apparaat, is deze vraag. Ik herhaal nog even 1 keer, zodat we het goed kunnen oefenen, omdat we straks dat ook weer gaan toepassen. Menti.com, dat is het adres. En de code die je in moet toetsen is 74109165. En de eerste vraag die we hebben, dat is de vraag, waar woont u? Dus we zouden het leuk vinden als u vanaf thuis die vraag invult via uw mobiele apparaat om te kijken of het werkt en hoe het gaat. Een hele verrassende eerste uitslag die totaal buiten onze gemeente ligt, maar dat is niet erg. Maar kijk, daar komen ook al wat andere plekken bij. En we zien nu ook heel langzamerhand die deelnemers aan de Mentimeter oplopen. En dat is wel leuk om te zien natuurlijk. En deze oefening is er even voor bedoeld dat u ook even tijd neemt om rustig dat apparaat in te stellen. Die code te gebruiken die u moet invullen, dat is 74109165. Ja, en we zien nu eigenlijk meteen al een aardig oplopend getal. Ik zie hier iemand die zegt, ik woon buiten Friesland. Groningen was heel groot aan het begin, maar die wordt al wat kleiner. En we zien ook wat plaatsen in beeld verschijnen. Buitenpost, Drogeham, Oenscherk, Augustinuscha, Gerkensklooster, Tietjerk,
lang weer. Dat is ook weer even een hele andere plek, maar dat is niet erg, want ik vind het leuk dat er zoveel mogelijk mensen meekijken. Goed, nou, ik heb in elk geval wel door dat u thuis in de gaten heeft hoe dat allemaal werkt met die Mentimeter. En dit was ook even een testvraag om te kijken of het allemaal goed werkt, of u goed oplet en of u leuk meedoet. Nou, dat kunnen we wel zien. Nou, mooi. Houwerzeil zie ik zelfs ook heel afwijkend eigenlijk. Harkema, Waterswoord, Harlingen, Huddegriep. Nou, prachtig om te zien. Dankjewel. En we gaan ook meteen door naar de volgende vraag in deze Mentimeter. En dat is de vraag waar het eigenlijk vanmiddag allemaal over gaat. Dat is namelijk de sociale basis. Het versterken van de sociale basis. En voordat we u thuis vertellen wat nou de sociale basis is, tenminste hoe wij er dan vanaf deze plek tegenaan kijken, willen we ook wel even weten, wat verstaat u onder sociale basis? Dus wat denkt u wat de sociale basis is? Hoe zou u dat willen omschrijven? U heeft daar gewoon de vrijheid voor in uw schermpje om dat te doen. Dus de vraag, wat verstaat u onder sociale basis? Ik zou zeggen, vul het maar in. En dan kunnen we zien hoe de mensen thuis daarover denken. Nou, dit is nog een beetje rustig, zie ik nu op de Mentimeter. Maar goed, dat is niet erg. Neem uw tijd ook vooral. Het hoeft niet een heel verhaal te zijn. Het mag ook één begrip zijn. Bijvoorbeeld, nee, geen voorbeeld, want dan help ik u mee. Ach, kijk eens even. Welzijn, voorliggend veld, achtervang zie ik hier staan, hulp. Nou, dat zijn inderdaad de termen waar we op zoek naar zijn. Om even te kijken wat daar gebeurt. Een goed basisinkomen. Met elkaar, nou, een prachtige term natuurlijk. Sociale basis, iets wat je met elkaar doet. Hulp, professionele organisatie. Oké, nou, we zien er heel wat termen staan. We laten dit nog even doorlopen, zodat we op de achtergrond mee kunnen kijken wat er allemaal gebeurt. Schuif ik weer aan tafel om daar even verder over te spreken met de mensen aan tafel. Meanskip zie ik hier ook nog staan. Vangnet, georganiseerde groep, dorpen, ruimte, ook een mooie term. Goed, laten we aan tafel daar verder over spreken, want ik denk dat het wel interessant is om de gasten aan tafel ook eens even te gaan introduceren. En daar wil ik even mee beginnen. Als eerste aan tafel Nienke Dulle, projectleider van Sociale Basis voor beide gemeenten, Achtkarspelen en Tietjerkstedeel. En ja, goed, ja, sociale basis. De reacties die we op het scherm zien, denk je dan van, hé, dat komt wel aardig overeen? Ja, heel erg. En vooral, ik zie Meanskip ervoor uitspringen en welzijn. Ja, daar gaat het echt over in de sociale basis. Hè? Dat je met elkaar voor elkaar zorgt. Voorkomt dat je misschien wel specialistische zorg nodig hebt. Dat die basis gewoon goed is. Dat je naar elkaar omkijkt. Ja. Dus een aantal termen die je hier op het beeldscherm ziet, daar heb je wel zoiets bij van, ja, dat klopt wel. Dat is wel wat ik... We hoeven het inwoners niet meer te vertellen wat het inhoudt Nee. in ieder geval. Nou, Nee. Oké. Dat is natuurlijk op zichzelf al ontzettend mooi. Jij bent als projectleider sociale basis voor beide gemeenten aan de slag. Waar werk je dan aan, als ik zo vragen mag? Wat is dan wat je doet? Dat is een hele goede vraag. Ik ben eigenlijk begonnen aan het begin van het jaar om vooral contact te maken met inwoners. Dus via dorpsbelangen, via sociaal-cultureel werk, via het welzijnswerk. Dus overal maar waar inwoners betrokken zijn in de samenleving. Daar probeer ik contact te maken met de inwoners en gesprekken te voeren. En de bedoeling is dat we dat na vandaag ook dat we dat verder in de dorpen gaan brengen. En dat we ook echt op gaan halen van hoe zien jullie nou die sociale basis? Hoe is dat in jullie dorp georganiseerd? Wat zou er misschien nog meer kunnen? En ook hoe kunnen andere dorpen daarvan leren en profiteren? Ja. En je zegt, ik ga de dorpen in, dus dat betekent dat je veel mensen spreekt in de beide gemeenten, dus veel dorpen ook. Als ik je mag vragen, wat valt je op tot nu toe? Je bent een tijd aan de slag nu. Wat valt je het meest op? Nou, heel veel betrokkenheid van inwoners. En misschien eigenlijk nog wel meer in deze tijd in corona dat echt aan de orde is. En ook dat er heel veel goede ideeën zijn. En dat wisten we natuurlijk al wel, dat er heel veel mooie initiatieven zijn. Maar het is ook wel weer goed om dat weer even scherp op de bril te krijgen, ook vanuit de gemeente, dat er wel heel veel mooie dingen gebeuren in onze dorpen. En ik vind het ook wel een uitdaging om dat meer met elkaar te verbinden. Ja. Deze uitzending, deze livestream, wat op zich, ik zei het al, een sessie op zichzelf, hoe we dit allemaal voor elkaar hebben gekregen hier live vanuit de raadzaal. Ontzettend leuk. Dat is eigenlijk ook een soort van aftrap. Want wat ga je vanaf dit moment, je bent al bezig, maar wat ga je de komende tijd doen?
Ja, nou ja, wat ik zei, vooral de dorp in. Dus we gaan vandaag gaan we ook echt per dorp kijken hoe kunnen we inderdaad ophalen. Wat speelt er in het dorp? Wat is er nodig? Hoe ziet die sociale basis eruit? Hoe kunnen we die nog meer versterken? Dus dat wordt op maat. We zitten met de coronamaatregelen, dus dat betekent wel dat we het voornamelijk digitaal gaan doen. Ja. En daarin zijn we op zoek naar creatieve vormen, maar vooral aansluiten bij wat er is in de dorpen. Oké, nou Ja. ontzettend fijn dat je hier aan tafel zit en natuurlijk beschikbaar voor alle vragen die er zijn. Hè? Je zei voor de uitzending hadden we natuurlijk even een gesprekje. Je zei als mensen vragen hebben, en we vragen u thuis ook natuurlijk op om vooral te reageren op wat hier aan tafel gebeurt, maar ook met uw eigen dingen die je spelen, die je graag met ons wilt delen hier aan tafel. Je zei al van het is laagdrempelig. Ik ben bereikbaar. Altijd. Neem gewoon contact op met mij en dan hebben we het erover. Heel graag. Ja. Oké. Maar goed, je bent niet de enige gast en ook niet de laatste gast, want we hebben heel veel gasten vandaag aan tafel. Aan tafel ook hier de wethouders van de beide gemeenten, Andries Bouwman en Margreet Jonker. Welkom. Dank je. Ja, goed. Ja, laat ik bij jou beginnen, Andries. Ten eerste, fijn dat je hier bent, aan tafel zit. We gaan ook straks even kijken wat er voor vragen binnen gaan komen, misschien ook richting jullie. Als gemeente, wat hebben jullie voor ogen? Op het gebied van de sociale basis. Wat hebben we voor ogen? Nou, wat we eigenlijk heel graag willen is, er gebeurt zo ontzettend veel, eigenlijk al ik zoom even in op TEDU, op die checkste deel. Er gebeurt ontzettend veel al gewoon in de dorpen zelf. Dus je hebt eigenlijk die informele zorg voor elkaar, het verenigingswerk, het kerkenwerk, wat er is. En aan de andere kant hebben we die professionele sociale welzijnsorganisaties. En wat we eigenlijk voor ogen hebben is, hoe kunnen we zorgen dat die twee zo goed mogelijk bij elkaar komen en met elkaar gaan werken. Want iedereen die doet heel goed werk op een klein deelgebied. En wat we eigenlijk willen is dat we samen zorgen voor een supersterk netwerk, zodat we nog een sterkere sociale basis neerleggen. En wat ik heel mooi vond was juist het woord voor elkaar. En dat we dus met elkaar voor elkaar zorgen. Ja, oké. Goed, nou, ja, ik had jou al even geïnteresseerd. En natuurlijk ook Margreet Jonker. Margreet, Andries belicht het even vanuit de gemeente Tietjek-Stiel. Er wordt samengewerkt. Is dat anders in Achtkarspelen? Nee, ik denk dat dat heel erg vergelijkbaar is. En wat je natuurlijk ziet in een plattelandsgemeente is dat er nog een hoop naar elkaar omgezien wordt. En ik vind ook dat we dat moeten koesteren met elkaar. En dat we dus ook echt moeten zoeken van, waar kunnen we dan die sociale basis nog meer versterken? Want een sociale basis is ook nooit af. Hè? Je bent eigenlijk voortdurend bezig met het ontwikkelen. Want elke tijd vraagt ook weer, misschien wel weer iets anders. En wat we vroeger deden is niet altijd meer het antwoord op de vraag van nu. Dus het is ook heel goed om met elkaar te kijken van wat is er nou nodig in een dorp? En wat is al heel sterk? En ik moet echt zeggen, er is heel veel heel sterk. Maar op sommige plekken kun je misschien toch nog wel een tandje erbij. Ja. En dan moet je het met elkaar gaan uitzoeken. Ja, want ook voor jullie geldt, hè? Nienke zei net al van ik ben veel op zoek, veel naar de dorpen toe. Dat doen jullie ook. Ja, zeker. Ja. En dat is ook heel erg leuk. Ja. Het is heel mooi om te zien wat er gebeurt. Hè. En ook wat er uit de dorpen zelf zeg maar, omhoog komt. En heel vaak, ik zeg met enige schroom, maar het gebeurt heel vaak ondanks de gemeente. Hè, inwoners zijn vaak heel goed in staat om hun eigen dingen te organiseren met elkaar. En dingen aan elkaar te knopen en de goede dingen te doen. Ja, en toch hebben ze nu dan de gemeente ook nodig. Ik bedoel, het is zo dat ze dat niet alleen kunnen. En initiatieven die hebben we natuurlijk ook hier aan tafel. Met straks leuke filmpjes, maar ook de mensen achter de filmpjes hier aan tafel. En ik zal hun zeker ook de vraag stellen van, wat jullie doen is mooi. Maar ze hebben ons ook nodig. En dan heb ik het even over de gemeente. Natuurlijk. Even een andere vraag die ook dan zo bij me oppopt is natuurlijk, die veranderingen, sociaal domein, dat speelt al vanaf 2015 eigenlijk. Dan denk je van, we zijn nu 2021, het lijkt nu net of we nu pas beginnen. Maar dat is niet het geval, of is dat wel het geval, Andries? Nee, dat is niet het geval. 2015 is de zorg als het ware naar de gemeente toegekomen. En we hebben natuurlijk heel erg toen gefocust op de zorg, dat die goed geregeld moest worden, de noodzakelijke zorg. Maar daar is altijd direct al preventiewerk omheen gebeurd. Dat doet de gebiedsteam, doet preventiewerk. We hebben jongerenwerkers, we hebben keer met welzijn, maar ook op het consultatiebureau. Dus er zijn allemaal verschillende vormen van dat er al met preventiewerk als het ware wordt gewerkt. En nu is het gewoon de next step. Hoe kunnen we zorgen dat we de volgende stap kunnen nemen en een nog een sterkere sociale basis kunnen neerzetten? Nou, en ik ben het helemaal met Margreet eens, die geeft ook aan, het is nooit af. Dus je gaat elke keer op zoek, hoe kunnen we nog beter zorgen dat we de leefbaarheid in de dorpen kunnen vergroten en elkaar kunnen ondersteunen. Ja.
En dan, dat is wat je doet vanuit de gemeente. Zit er dan, daar hadden we het eigenlijk in het begin ook een klein beetje over, maar dan even Margreet. Zit er dan verschil tussen de gemeenten? Nee, ik denk dat er geen verschil zit tussen de gemeenten. In beide gevallen proberen we echt te verbinden. Andries gaf net ook al aan, er gebeurt inderdaad een heleboel. We zijn natuurlijk ook al heel erg bezig. Maar wat we zien, zeg maar, is dat er, juist omdat wij in 2015 die professionele zorg ook gekregen hebben, en het welzijn deden we natuurlijk al langer. Hè? Ja. En wat je nu, zeg maar, heel sterk ziet, is dat we die zaken ook aan elkaar moeten gaan verbinden. Maar het is zo jammer als je op 2 sporen hetzelfde inzet op een gegeven moment. En op het moment dat je gaat verbinden, ja, dan wordt het gewoon sterker. Dan maak je de keten, hè, zo heet dat dan, maak je de keten sterker. En daardoor is uiteindelijk het resultaat meer wat je wilt. Ja. En ik denk dat dat in beide gemeenten exact hetzelfde is. Ja. Oké, dat is wat jij zegt, Margreet. Dat wil ik dan toch wel even verifiëren bij Andries. Ben je daarmee eens? Dat is gewoon, ja, ik denk het wel. Je ziet hier toch eenzelfde soort mentaliteit. En ik vind dat echt, ik vind het zo indrukwekkend. En het is misschien ook al iets in Friesland, maar we zien het hier ook gewoon duidelijk. Zo ontzettend veel coöperaties, initiatieven die er zijn. Ja. Je hebt natuurlijk de bekende energiecorporaties, maar je ziet daar een steeds grotere verbreding in komen. Die pakken ook allemaal andere Meanskip-initiatieven op. Zorgcoöperaties krijgen we. Dus het is heel bijzonder om te zien hoe dat zich als een olievlekwerking zo uitwerkt. En ik zie daar geen verschil in eigenlijk in de gemeentes. Het is meer dat Margreet en ik misschien wat meer gefocust zijn op onze eigen gemeente. Maar ja, ik hoop dat we daar... Ja, maar juist, het zal ook juist mooi zijn als we dat breder kunnen trekken dan die gemeentegrenzen. Ja. Nou ja, ik denk, Nienke, want dat weet jij, dat we, en Andries zegt het al, er zijn zoveel initiatieven en er gebeurt al zoveel in de dorpen. Dat gaan we straks ook laten zien, hè? Zeker, daar verheug ik me op. Ja, daar verheug je op. Jij hebt al een paar kleine previews gehad natuurlijk van de verschillende initiatieven. En ik denk dat het voor jullie als wethouders ook ontzettend leuk is om de initiatieven te gaan bekijken. Want die zijn er. Die zijn ontzettend leuk. Pitchfilmpjes, dus korte filmpjes van initiatieven in een aantal dorpen. Drogeham, Gerkensklooster, Stroobos. Achkarspelen, Tietjekse is het eerste, maar een Gietjerk. En we hebben ook nog een andere pitch en die komt uit een heel andere gemeente. En die gaan we ook bekijken natuurlijk straks met elkaar. Dus ik richt me even weer tot de kijker. En ik zou jullie vragen om allemaal ook te reageren via het WhatsApp-nummer om je vraag te stellen. Het kan best een vraag zijn aan een van de beide wethouders. Het kan een vraag zijn aan projectleider Nienke Dulle van de sociale basis. Maak er gebruik van 06 1500 7896. Dat is 06 1500 7896, dat is het WhatsApp-nummer waarop je kunt reageren. En ik zei het al, die pitchfilmpjes die zijn ontzettend leuk. En die willen we ook heel graag met jullie delen, want zoals ik het al zei, het is een inspiratiesessie over de sociale basis. Ja, en wat kun je dan anders doen dan elkaar inspireren? Dus ik zou u willen vragen om aandacht te hebben voor het eerste filmpje wat we in gaan starten. En dat is het filmpje van Drogeham Meid. We zijn hier bij de dorpskamer van Mijlkoor in Drogeham. De verbinding zoeken met verenigingen, dat doen we onder andere door ook samenwerking te zoeken. In september hebben wij een feestvierdaagse georganiseerd, want we zitten natuurlijk met de coronamaatregelen. En normaal hadden we in september de Gondelvaart op wielen. Vanuit de werkgroep Fit Zoen hebben we verbinding met You vs You. Dat is de sportschool hier in Drogeham. Die zit ook in die werkgroep zelf. En zij denken ook mee aan hoe kunnen we de gezondheid in Drogeham verbeteren. Dus dat is sowieso wel een hele mooie samenwerking met een professionals. En daarnaast is het leuk om te vertellen, bij Fit Zoen doen we nu vooral de online kookworkshops voor de dorpsbewoners om hun te laten koken met zonder pakjes en zakjes. De inwoners vooral ook door ze te vragen als vrijwilligers bij activiteiten. Ja, we betrekken ze natuurlijk ook door de activiteiten te organiseren. We doen heel diverse dingen voor ouderen, voor jongeren, maar ook voor de leeftijd daartussenin.
We zorgen ervoor dat we met de activiteiten vooral de verbinding zoeken met de inwoners. We hebben natuurlijk ook een social media kanaal waar we regelmatig op communiceren. Dus daarin zien we ook wel de verbinding die ontstaat tussen mensen. We hebben bijvoorbeeld een kerstdorp Droogeham gehad in december. En dat was heel leuk om te zien dat daar ook in de verbinding ontstond. Mensen die versierden hun tuin heel mooi. En daarin op Facebook kwamen ook leuke reacties van wat een mooie tuin. En mensen konden ook stemmen op elkaars tuin. En je zag daar gewoon iets heel moois ontstaan, dat mensen echt wel de verbinding met elkaar zochten. Onze droom is vooral een gezonder, vitale Droogeham vooral ook. Maar ook de verbinding met elkaar, dat we elkaar weten te vinden. Dat we verenigingen kunnen koppelen, elkaars vrijwilligers kunnen delen. Ja, dat is vooral de droom die wij hebben. De toekomst, we hopen natuurlijk dat het iets levends is in Droogeham. Dat mensen de meid weten te vinden. En dat ook dat meerdere mensen daar betrokken bij willen zijn. En dat eventueel de jongere generatie daar ook mee verder wil gaan. We staan hier in de gymzaal. Zoals je kunt zien hebben we een doorgang vanuit de dorpskamer naar de gymzaal. En dat is ook vooral om de verbinding te zoeken. Dat de jeugd kan sporten hier in de gymzaal. Maar dat we er ook activiteiten kunnen organiseren. Zoals bijvoorbeeld een laser game of iets anders. Om de jeugd in beweging te krijgen in Droogeham. Het eerste filmpje, het eerste pitchfilmpje, en die kwam uit Droogeham. Meid Mailkoor in Droogeham. Prachtig filmpje. En straks ook een van de initiatiefnemers van Meid Droogeham aan tafel, Klaas Alma. Dan praten we met hem even verder over het filmpje vanuit het dorp Droogeham. In de tussentijd krijgen we ook reacties binnen. Dat vinden we ontzettend leuk. Vragen die gesteld worden. Ik kijk even naar rechts. Er wordt even gezegd, waarom doen we het in het Nederlands en niet in het Friesk? Dat komt omdat straks er wel weer mensen om tafel zitten die Fries praten. En dan doen we dat even samen. Margreet, die kan wel Fries, maar Andries kan wel een beetje Fries kennen. Maar nee, we doen het een beetje in de mix vandaag. Dus dat is niet bewust. Het zijn gewoon, we doen het tweetalig. Dus dat is dan ook meteen opgelost. Goede positieve reacties, dus dank daarvoor. Een van de vragen, en Nienke, die eerste vraag die is even richting jou. Die ik wil graag gaan stellen. Dat is, lukt het jullie om iedereen te bereiken? Want we hebben het hier natuurlijk wel over de hele gemeente. Is dat een beperkte groep of lukt het? De insteek is wel dat we zo breed mogelijk inwoners willen bereiken. Dus ook via verschillende kanalen. En ik ben daar ook wel naar op zoek vanuit de dorpen. Hoe kunnen we het beste mensen, inwoners, echt goed bereiken? Dus vandaar ook dat we die sociale basis die er nu is, die infrastructuur die er nu is, dat we die ook benutten om zoveel mogelijk mensen te bereiken. Maar we gaan op zoek naar het combineren van kanalen daarin. Ja. En doe je daarmee ook een beetje een oproep richting de dorpen, mensen die je al wel hebt bereikt, om ook via de sociale basis in het dorp de mensen weer erbij te krijgen? Heel graag, ja. Zo werkt het. Hè? Zo maak je met elkaar een netwerk. Ja, want een van de aanvullende opmerkingen daarbij is dat er ook mensen natuurlijk zijn die minder vaardigheden hebben om een gesprek. En die vinden het misschien lastig om zo'n gesprek aan te gaan. Maar daar is een oplossing voor. Daar zijn we echt naar op zoek. We hebben nog niet een kant-en-klaar idee daarover, maar wel dat we echt breed alle inwoners willen bereiken. Ja. Oké, en een van de andere vragen, die gooi ik maar even zo hier in de groep. Daar kunnen jullie misschien een van jullie drie wel even antwoord op geven. Dat is de vraag van, jullie hebben we praten dus over de sociale basis, maar is er ook een verbinding tussen de sociale basis en gezondheid, het onderwerp gezondheid? Ik weet niet wie daar antwoord op wil geven, maar... Ja, ik denk dat dat zeker is. Ik denk dat het juist een hele belangrijke is. Wat we ook zien, ik denk, volgens mij komt het ook straks wel in andere initiatieven, zie je dat terug, dat bijvoorbeeld een huisarts ook heel direct betrokken is. En wij gaan ook in beide gemeentes naast de sociale basis ook nog bezig met een gezondheidsbeleidsplan. En daar zal positieve gezondheid, dus alles wat met gezondheid te maken heeft, zonder ziekte, heeft daarmee te maken. En dat is direct gerelateerd ook hoe je je voelt. En hoe je voor elkaar zorgt. Ja, dus dat is heel belangrijk. Ja, antwoord is dus ja. En we zagen natuurlijk ook in het filmpje, en het komt in een ander filmpje ook, maar we zagen in het filmpje van Droogeham natuurlijk ook dat daar Mailkoor of Fit en Zoen, koken zonder pakjes en allemaal van dat soort initiatieven. Dus prima. Dus mensen thuis ontzettend dank voor deze reacties. Blijf dat ook vooral doen. Eerste filmpje hebben we gehad, het eerste pitchfilmpje van Droogeham.
En dat betekent dat we nog een filmpje hebben. En dan schakelen we even naar die andere gemeente, het Tietjerkse deel. En daar is ook een heel mooi initiatief gaande. De Boon, dat is de naam die ik heb doorgekregen. Straks praat ik verder met Ellen Brandenburg hier aan tafel. En zij is van Gietjerk, de stichting Ontmoetingsruimte. En daar gaan we even naar kijken. We zijn hier in het pittoreske Eerste Maar, een prachtig dorp. We zijn hier in de bibliotheek van Gietjerk. Een bibliotheek die hier al een heel aantal jaren zit. En wat wij als Dwarsbelang Gietjerk samenwerken met zocht hebben om te bezieken hier in ons dorp een dorpshuis van de grond te krijgen. Daar zijn wij al 9 jaar mee bezig om dat te realiseren. Dat is ons nog steeds net lukt, maar we zijn nog zo vier dat wij per 1 april ondersteunen bij de BIEB een hierovereenkomst afsluiten kunnen voor vleugel van dit gebouwtje. Dan hebben wij een ruimte van ongeveer een dikke 100 vierkante meter, waarin wij dus ons dorpshuis ontwikkelen willen. We zijn eigenlijk begonnen met oproepen te doen in de dorpskranten, de Einekoor. En via social media, terug dat lidse groepjes net met thuisvergadering komen. Kamer die hier in de proefperiode bij ons te landen. En dan was die een verhaal en dan krijg je al automatisch dat mensen zeggen van oh, maar kunnen we dan ook dat doen, maak ik workshops aan. Daardoor hebben we bijvoorbeeld ook contact gekregen met het Schrijfcafé. Het Schrijfcafé wil je heel graag elke maand zitten. En er zijn nog wat orengroepen die het ontzien binnen als ze hier hun faciliteit vinden kunnen. En wij denken ook dat terug dat de inloop er komt, dat daardoor ook verbindingen en ideeën ontstaan, dat de mensen inspireren worden om bepaalde initiatieven te nemen vanuit een ruimte. Wij betrekken onze inwoners op die manier. Wij hebben in 2012 een dwarsbrede enquête hebben gehouden over de noodzakelijkheid van safersiening. Is heel massaal op gereageerd. We hebben in ontwikkeling, nadat we wisten dat we hier in de bibliotheek wat beginnen komen, na al die jaren, hebben wij een klankbordgroep samengesteld, ongeveer een 20-24 mensen uit het dorp, die dus verschillen van allerhande ideeën over hoe het moet en wat we kennen en wat de mogelijkheden zijn en wat de mogelijkheden die mensen zeggen. We hebben een aantal keren al wat lietse groepjes hier in de tussencoronatijd hadden, waarin ik al heel aantal initiatieven zeven naar voren kwamen van zullen we dit of dat je doen kennen. Plus dat wij natuurlijk hier een aantal verenigingen in het dorp hebben die het inmiddels uitweken binnen ergens oorzinnen, maar die binnen nou ook belangstellend de mogelijkheden die hier haast in dit nieuwe dorpshuis herkennen. Een goede gearworking met partijen als Keren, Trienwoerderijn, de maatschappelijk vervoer Trienwoerden, de binding-app, senioren-app die in ontwikkeling is. Dat is wel heel wichtig voor het slagje van het hele project. Het is net de bedoeling dat het dorpshuis een statisch geheel wordt. Ideeën moeten vanuit de inwoners komen. En als er bijvoorbeeld ideeën over iets met eten of iets met muziek, dan zie ik de gearworking met een gebouw als Bobziekje. En zo kist nog een hele grote oren gearworkingsmogelijkheden bedenken, ideeën vanuit de inwoners. Ons dream voor het dorpshuis is weer een stukje gezelligheid, sociale contact, sociale verbinding bewerkstelligen. Mensen heel laagdrempelig binnenrennen kunnen en op het moment dat ze daar om wat voor reden dan ook behoefte aan hebben. En dat ze, voordat ze in een bepaald isolement rijden, voordat ze een hulpvraag naar de zorg gaan, hier te landen kunnen, zodat we dat voorkomen kunnen. En dat mensen weer verbinding met elkaar zieken kunnen en elkaar helpen kunnen. De Boon van Gietjerk, Stichting Ontmoetingscentrum
een prachtig pitchfilmpje. En we kregen al een heel lietstukje te zien van een volgend filmpje, maar Blue erbij, want die komt straks helemaal, dus dan weet je hem dat even. Goed, aan tafel inmiddels bij me hier scoot, dat ben, en ik hier zelf een beetje introduceerd, Ellen Brandenburg van Gietjerk, welkom. Dank u wel. Ja, en Klaas Alme van Meid Droegeham, welkom ook. Ik zou het bijna zeggen in de studio, maar in de rietzeel is het meer. Hè? Ja, de filmpjes, van Jim weer ik de eerste keer dat Jim ze zeggen natuurlijk. Hè? Want het slag er net om het van tevoren te zien, maar dat is wel even bijzonder, denk ik. Ja, hartstikke leuk. Ja, absoluut. Mooie filmpjes. Ellen, tevreden met het resultaat? Ik vind dat het heel knap die in had. Ja, nee, maar ik bedoel echt leuk om te zien, denk ik altijd. Dus- Want wat je maar je doggen, want dat is een protte. Het is een hele protte, ja. Ja, en ik jij hem in het filmpje heel goed zeggen van, je zie je de gearworking, maar al je partijen, keren, noem maar op. Hè. Samenwerking, gearworking, dat is heel belangrijk, denk ik. Hè? Ja, dat is heel belangrijk. En het Trienwoorden die op het heden beroest van al je initiatieven terug inwoners. En dan is het handig om goed contact met elkaar te hebben, zodat er dingen net dubbel gebeuren, zodat je elkaar onvullen kunnen. En op die manier kunnen er hele mooie dingen ontstaan voor de mensen. Prachtig. Klaas, ik schakel even naar die, Droegeham. We kregen wat vragen al binnen als reactie. En dat willen nog steeds de mensen thuis vragen om zo vol mogelijk te reageren op de filmpjes of oren vragen die je maar. Dat maakt er niks uit. Meisje gebruik van het WhatsApp noemen, meisje gebruik van Facebook, meisje gebruik van YouTube. Dat is al je mogelijk. Een van de vragen die binnenkwam, dat is, besteedt Meid alleen nog uit droege hamsters? Of zoals Jim dat zei, uit hamsters? Of vrijwilligers? En wordt het ook subsidieerd? Het bestaat alleen nog uit droge hamsters. Ja. Hè? Hamsters, zoals ik het zei. Ja. Ja. En natuurlijk krijgen we op dit moment geld van de gemeente. Dus dat is, op dit moment wordt het nog subsidieerd. Ja, en financiële ondersteuning vanuit de gemeente, die moet bestaan blijven om de leefbaarheid te behouden in het dorpen. Dat is dus ook wel belangrijk, denk ik. Absoluut, absoluut. Ja, en dat is nou juist wat er gebeurt, wat er komt, ja, dan maakt het toch wel een beetje zwarring, ja. Ja, absoluut. maar wat Jim Del zet had, dat is natuurlijk, hè, dat krijgt Schenkind een prachtig iets. Ja, in de volle breedte wordt het heel het dorp heen. Ja, we beloeken zo volle mogelijk mensen waar we maar bezig zijn, absoluut. Ja. In het filmpje, hè, wie zijn al, dat is een pitchfilmpje, dat is 2-3 minuten, misschien krijg ik wat meer, maar binnen dan ik dingen waarvan denk van ja, dat zit er nou niet in, maar wil ik je wel even vertellen. Nou, ik zou net niet dat reden dingen weten kennen, maar of ze bedenken kennen, maar volgens mij alles wel aardig gezien in het pitchfilmpje. Ja. We zijn toch wel steeds bezig om het uit te breiden. Ik krijg het stukje van, dat hij ik jongen, een stukje van de eerste maar dat stukje, dat net wat we krijgen jongen, maar we zijn natuurlijk ook nog van plan om iets met wat dat ze aan ik zie in het filmpje, met wat we van plan zijn met het Zinderpark, dat komt aan. Dus je gaat nog vol grotere plan? Ja, absoluut. Ja. Absoluut ja. Ellen, dan ga ik even naar die. Het filmpje van Jim, wat ik een prototype zijn. Je bent lang bezig, wat ik zei. Je bent al heel lang bezig om het voor elkaar te krijgen. Lange adem. Is dat soms echt een te lange adem? En is het dan echt moeilijk om trots te zetten? Ja, dat denk ik wel. Ik kan net uit ervaring spreken, want ik ben er pas inkwam in de werkgroep op het moment dat dit contact met de bibliotheek eigenlijk al roem weer. Ja, dus het is vol energie. Dus er is in ieder geval één persoon die het hier vanaf het moment dat wij het café kwijtrekken binnen, met de seel erbij, daarmee dwande is en van alles voorbij komen jongen had en die zit nou uiteindelijk in het bestuur van de stichting. Dus, ik ga een hele grote bewondering dat hij het zo lang volhoudt. Maar dat kan ik me voorstellen, hè, want je bent bezig in aan het dorp om daar mijlkoor dingen voor te krijgen. Dus dat is dan even de vraag. Hier krijg ik met Klaas even hoor van u Droegeham. Wat verwacht je hem bijvoorbeeld van de gemeente in dit verhaal? Wij hopen vooral. We hopen dat de gemeente vertrouwen had in dat inwoners heel goed weten wat er in hun omjouwing speelt en wat behoefte aan is. En dat er dan vanuit de gemeente mijtocht wordt. En misschien beter ondersteund worden kan. Ja. Want wij zijn vrijwilligers. Het is net ons werk. Nee. Wij kunnen van alles bedenken, maar soms
kom je als vrijwilliger de wat zien om te stingen van, oh ja, maar hoe doe ik die uitviering dan? Ja, en daar ga je hem dan, juist bij dat soort dingen... Dat zo zou steeds heel van, mooi hey, zijn, en als je daar dan ga wat ik- professionele ondersteuning krijgt. En Oké, ja. als het dan van de gemeente komt, dan heb je ik volle meer het idee dat je het mij elkaar doggen. Oké, nou, dat is een goed punt, denk ik. Ja, Klaas, ik schakel nog even naar die en dan gaan we natuurlijk ook straks de orenfilmpjes nog. Ja, in je geval, je hebt je voor het hier, corona is dan echt wel een spelbreker. Maar Ja. is het dan echt iets dat zij van ja, dat maakt het moeilijker? Want je maakt ook heel veel initiatieven die bij hem zijn van ja, oké, het is corona, maar er zijn nog heel veel oordingen mogelijk. En je bent toch in verbinding met het hele dorp. Ja, dat hebben we inderdaad mij en ander wel dingen. En dat we zorgen hadden dat we in ieder geval als een van de weinigen in de gemeente toch een feestweek houden hebben. Dus op zich weer dat wel heel knap, denk ik. Dat we dat toch nou ja, Varkelkringen. van een andere kring hebben. Ja. Dus ja, dat we op zich wel... Nou ja, en goed, de vooruitzichten, misschien dat er straks weer wat meer dingen kunnen, misschien toch weer wat vaker bij elkaar kunnen komen. Dat zou natuurlijk heel fijn wezen. Goed, dankjewel voor je reacties hier rond tafel. En als je hem nog dingen had die je hem nog steeds wil, dan ga je hem nou even de mogelijkheid. Dus die jou ik je hem nog wel even. Maar anders ga ik naar de volgende pitchfilmpjes, want we hadden er nog een paar. Nou, het enige wil ik de biep nog wel even nemen, want die gearworking in de pitch, daar waar de biep wat onderbelichten. Wij zijn natuurlijk heel blij dat de biep op deze manier in ieder geval voor heel Trienwouden behouden worden kan. En ja, wat de toekomst brengen zal, dat weten we net, Nee. maar wij doen ons best. Ja, oké, ik zal nog even een vraag van u, meneer Hoeken, want er zit een hele redactie die dat al even netjes bijhoudt. Er zit bij van, maakt het zich zwaar om subsidie van de gemeente, maar waarom? Nou ja, we gaan natuurlijk een dorpshuis hebben we eigenlijk opzetten. En ja, dat moet wel bestaan blijven. En ja, daar maakt ze dus echt wel zwaar in, dat we ze kennen van, ja, daar maar wel geld voor haar. Als dat mag er weer, dan ben ik wel heel blij. Ja, oké, En dus, daar mag je de vraag beantwoorden. Ja. Ja, goed zo. Dankjewel. Goed, mensen thuis, ja, zag even dat van. Zag even de pitchfilmpjes zien laten, die dealen we met hem. Dan praten we met de mensen die erbij betrokken zijn even hoe verder. In het geval van Droegeham wie Klaas net in beeld, maar wel als figurant. Dus dat zit hier nou aan tafel. Ellen, die wie wel een van de mensen die even onder het woord wie. Dus dankjewel voor je komst. We gaan naar de volgende pitchfilmpjes. En die komen weer uit de beide gemeenten. En deze keer beginnen we in Eerste Mar. Dat is het volgende pitchfilmpje, Energiek Eerste Mar. Straks aan tafel bij mij Harm de Vries van het initiatief. En laten we eerst maar eens even naar het filmpje zien. Eerste Mar. We zijn hier in het pittoreske Eerste Mar, een prachtig dorp met 1600 inwoners hier in het Tjekstradeel. Wij zijn van het initiatief Energiek Eerste Mar, een dorpscoöperatie met 4 thema's. Wij zijn in 2019 opgericht als onderdeel vanuit het Dwarsbelang. Het Dwarsbelang had een dwarsvisie schreun in 2012 al. Er zijn een aantal werkgroepen uit ontstaan. En eens toch een aantal van die werkgroepen is de dwarscoöperatie ontstaan. En wij houden dus daarom dwanen met 4 thema's. Energietransitie, sociale verbinding, natuur en omjouwing en zoens en beweging. En vanuit die integrale visie zijn wij met meerdere werkgroepen start. Nou, in die werkgroepen zijn we actief met een dikke 20 vrijwilligers nu. En onze dwarscoöperatie had op dit stuit ongeveer 100 leden. Als we even inzoomen op het thema natuur en omjouwing, dan is het mooi dat we hier even in Jemsjen laten kennen waar we hier met dwanen binnen. We zijn hier op een perceel die wij nu beschikbaar kregen van Stichting Rompaat. En wij als dwarscoöperatie met een hele groep vrijwilligers bezig zijn om een voedselbos te realiseren. Dat is een voedselbos met 7 vegetatielagen. En dat is echt voor de langere termijn. Dus werden we hopelijk dit jaar bij stroeken en ik word leger geworden in plantje, zodat we daar als 4, 6 hier als meenschap met elkaar van eten kennen. We zijn hier in het Bettenskip, het Centrum voor Zorg en Gezondheid in Jestemar. Met de dorpscoöperatie Energiek hebben we ook het thema gezondheid en sociale verbinding. Nou, wat betreft gezondheid gaat het natuurlijk om gezond oud worden hier in het dorp, op een vitale manier. Ook daar hebben we weer een werkgroep voor.
samengesteld uit mensen die ook in het Batterskip werken en ook mensen uit het dorp die bezig zijn met lifestyle, bewegen, voeding. Eigenlijk alle dingen die te maken hebben met de bloeizone, om op een goede manier vitaal oud te worden. Door die hele groep in verbinding te hebben, is er al een hele leuke energie. En ben je ook met elkaar bezig om te kijken hoe krijgen we het hele dorp mee om een goede leefstijl te creëren. De inwoners van Yestermaar die betrekken we door ze gewoon te benaderen. Het zijn hier altijd hele korte lijntjes. Mensen weten elkaar te vinden. We hebben een lokaal loket, een heel sociaal netwerk met vrijwilligers. De huisartspraktijk, dorpsbelang. Iedereen weet elkaar hier te vinden en werkt volgens mij het liefst samen. Dus die betrokkenheid die is er al en dat samenwerken gaat eigenlijk vanzelf. We zijn hier bij het collectieve Zonnedak. We hebben het eind 2019 in gebruik genomen en we zijn er heel trots op. Dit dak is het begin van een groter geheel. Wij willen in Eerste Maart graag in 2030 al energiepositief wijzen. En dat betekent dus dat wij een grote opgave hebben om duurzame energie op te wekken. En wij denken dat we dat heel kunnen toch gezamenlijk met Jestrum, met Droegeham en met Koortstille een grootschalig 300 zinnenpark te realiseren op de samenwerking bij Schulenburg, VAR en voor de Mineskip. Nee, de droom van de Energiek Yestermaar is dat we een samenleving hier hebben in het dorp waar jong en oud samenleven, samenwerken, elkaar weten te vinden en elkaar ook kunnen ontmoeten. Het filmpje van Eerste Mar, energiek Eerste Mar in de gemeente die het sterkste deel. En ik zei het jij er al, straks om tafel Harm de Vries vanuit dat initiatief om er nog even wat verder met u over te praten. En dan hebben we natuurlijk nog een filmpje, een oorpitsfilmpje vanuit de gemeente Achtkarspelen. Daar geven we even naar Sjen. In de tussentijd wil ik je hem nogmaals een keer vragen van, hey, wil je hem reageren? Dat kan via WhatsApp, via het nummer wat onder in beeld verschijnt, zo nou en dan. En ik nou al wist, Jork, dat is 06 1500 8 96. Dat is 06 1500 8 96. Dat is een WhatsApp-nummer. Ik ken dat zelfs al meest vinden die ik op dat nummer bellen. Nou, dat is geen probleem. Wie broeken gewoon alle kanalen. Dat is helemaal niet erg. Nee, want wie wil graag weten wat je ervan vindt, hoe je met mij praten wil, welke vragen dat je op thuis had. Dus stel ze echt gerust via dat nummer. Reageren kan ik via Facebook en YouTube. Dan moet je wel een account houden een beetje te reageren. Dus ik kan wijzen dat er wat lastig wordt. Maar maak je dan gebruik van het WhatsApp-nummer. Goed, ik introduceer het al een beetje. Het volgende pitchfilmpje, dat komt uit, zoals het wel noemen wordt, het tweelingdorp van de gemeente Achtkarspelen. Gerkesklooster, Stroobos, de Dorpsstraat, Gerkesklooster, Stroobos. Welkom in Gerkesklooster Stroobos, een dorp met 1100 inwoners, een jong dorp, gemiddelde leeftijd is 38 jaar. Eind 2017 hebben we besloten om het dorp anders te gaan besturen, mede omdat we zagen dat we heel veel taken vanuit de gemeente overgeheveld zullen gaan krijgen in de toekomst. We hebben een dorpsraad opgericht ter vervanging van het plaatselijk belang en een actieve ondernemersvereniging. En rondom die dorpsraad hebben we een aantal werkgroepen. En dat vinden wij de sociale basis hier in het dorp en dat willen we jullie vandaag laten zien. Een van de voorbeelden van een werkgroep is de werkgroep Groen. Dat hebben we ondergebracht in een aparte stichting. En die onderhoudt het groen hier in het dorp in opdracht van de gemeente. Dus het schoffelen, het maaien en het snoeien, dat doen we zelf. Dat doen we deels met bewoners van de camping. In combinatie met professionele begeleiding, wat echt overniers zijn. En daarmee ook een link naar ondernemers hier in het dorp, waar we nu mee bezig zijn om ook een aparte werkgroep voor op te richten. De betrokkenheid van inwoners en ondernemers hebben we gezien bij de dorpsvisie die we begin 2019 hebben opgesteld. Daar zie je ook de werkgroepen weer qua thema's in terugkomen. We proberen mensen qua talenten en kunde in te zetten op waar ze affiniteit mee hebben. Je moet mij niet laten schoffelen. En zo willen we voor de komende 10 jaar dit dorp leefbaar houden, zeg maar, met z'n allen. Nou ja, we zijn hier in generaties natuurlijk. En waar dan gaan we hier met z'n allen lekker koffie drinken, handwerken. En van allerlei dingen verder komen al die mensen in. Man of 20 gaan we soms. En we hadden dus ook een hobby is net, maar we sturen dus de mensen die ziek zijn in de gemeente. Die komen je binnen en dan wordt er al direct zijn, waar moet een kaartje hebben? Nou, dan ben de zieke mensen die krijgen een kaartje van ons en dat is ook heel belangrijk. En verder, en 1 keer in de maand krijgen we hier ook nog lekker eten. Dat vind ik ook wel een beetje belangrijk.
Nou, we zijn hier in Generatiehuis. Dit is een plek waar jong en oud bij elkaar komt om verbinding met elkaar te zoeken, om leuke dingen te doen, om sociale projecten te doen. We hebben bijvoorbeeld kookworkshops voor Ben, maar we hebben de Wijzemianen inloop. We hebben bibliotheek waar iedereen zijn boeken bij kan halen. Zo proberen we voor iedereen wat wils te hebben. Nou, het leuke van Generatiehuis is dat het net alleen nog een ontmoeting is onderling, maar ook de verbindingen die we in het dorp hebben. We werken heel veel samen, bijvoorbeeld met de basisscholen, de dorpsriet, het dorpshuis. Nou, en al je ondernemers uit het dorp om zo vol mogelijk gewoon in eigen dorp te houden en samen nog sterkere verbinding bij elkaar te krijgen. Ik woon hier ergens Kleester, ik ben hier opgegroeid en ik wil hier graag wijnbouw. Nu is het wel lastig omdat er bijna geen weinig aanbod is. Ik weet dat de grote jongen die graag wijn wil bloemen, dat het een jong dorp is. Het is een sportvereniging, een muziekvereniging waar iedereen bij belutst is. Nou, dat is gewoon een grote reden. En ik weet dat de ouderen hier graag wijn wil bloemen, maar dat er voor hun geen plek is. Dus het is zo mooi dat er voor hun plek komt, zodat er in het dorp meer beweging komt in huizen, zodat er voor de jongeren en de gezinnen weer wat ruimte vrij komt. We staan hier in de speeltuin van Gerkes Kleester Stroobos. Wij zijn belutsen hier met verschillende activiteiten in de speeltuin. En dat is naar aanleiding dat we belutsen binnen bij de dwarpsvisie van de dwarpsrieën. En daar moeten ze eigenlijk ook wat meer de stem van Bern in meenemen. En zodoende ben we hier echt al aan om de stem en ideeën van Bern op te hebben. Dit is voor ons een hele leuke plek om te spelen. En we hebben hier ook pannenkoeken gebakken en een actie voor het pesten. En we hebben ook veel meer leuke activiteiten hier gedaan. Ook is er aandacht gegaan naar het roken, omdat er werd hier veel gerookt, zowel door ouders als door kinderen. En daarom hebben we ook een bordje opgehangen als teken dat je hier niet mag roken. Als we het hebben over sociale basis, dan is onze droom dat jong en oud hier kan blijven wonen. En dat we op die manier het dorp leefbaar kunnen houden. En dat men hier eigenlijk ook tot het moment dat ze komen te overlijden gewoon kunnen wonen en verblijven. De dorpsraad Gerkesklooster Stroobos, dat was het laatste filmpje, het laatste pitchfilmpje. Aan tafel namens Gerkesklooster Stroobos, Christian van der Molen, welkom. Dankjewel. En aan tafel namens het filmpje wat we eerder zagen, Energiek Eerste Mar, aan tafel Harm de Vries, welkom. Dankjewel. Aan tafel, ja, dit is wel even een taalbarrière, want met mij praat ik Fries, maar met Christian praat ik nooit Fries. Barrière? En het is, nou ja... Ik versta het wel hoor, dat mag gerust. Ik versta het wel, ja, nee, prima. Dus nee, prima. Maar dat komt goed. Hey, mooie filmpjes, eigenlijk voor Jim Jill natuurlijk. Ja, Jim zocht dit filmpje nou voor de eerste keer. Als het dan zo sjost, ben je dan echt trots? Ja, zeker, ja. Ja. We hebben dan nog eens we zijn er nou een periode van het die gaan lopen. En ja, wat we dan toch al steen hebben. En wat er alleen nog in het vet zit, ja. En dan stuur dat even in zo'n pitch waarom. Leuk. Ja, daar zei ze iets, wat er nogal in het vet zit. Binnen dingen die in het vet zitten die we nog net zien hebben en waar nou iets hoe vertellen is. Ja, er zijn al wel ideeën. In het Voedselbos is er een van en Skoelenburg is er een van. Het is alleen nog april. Het weer een keel stukje om wat je daar zei. Ja. Dus er mag nog heel wat gebeuren. Maar daarna is het eerste Sinterdaagleiter, wat we dus echt mee, dat is dan een postcode roos project, waar je echt met burgerparticipanten dan vorm kan krijgen. Ja. Maar dat is pas het eerste dak. We zijn al 5-4 met het tweede dak. Ja, wat dus echt door de burgers naast het Skoelenburg project. En op die manier proberen we de burgers, de dwarsgenoten er al bij te beloeken. En ja, daar kom ik dan wat deelden van wat we dan weer ter beschikking stellen kunnen. Om leuke initiatieven in het dorp. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Ik heb mevrouw in het filmpje, ik zei ze, wie werken hier in de eerste, maar het leeft er samen. Dat zei wel wat. Dat betekent dat er best wel al een hele sterke sociale basis is. Ja, absoluut. Ja, ik kom zelf oorspronkelijk uit Jestemar. En in Jestemar had ik wel, maar Jestemar, het is... ik had een tijdje uitwaarts, ik was maar als je dan in Jestemar komt, het is veel meer al die man kwam. Er ben je nog Barens elke keer, Jester Barn. Ja. En ik denk dat Jestemar wel een beetje uniek maakt. Ja. Dat sterke sociale basis. Sterke sociale basis. Iedereen komt met leuke initiatieven. En ja, ik hoop dat we daar vanuit de coöperatie dan een soort van netwerking creëren kunnen. En het
nog meer stroomlijner, versterking maar, in. Ja. Nog sterker en, Ja. en dan ik hier en daar hopelijk financieel ondersteunen kunnen. Prachtig, heel mooi. Ja, sociale basis, Christian. Dat is natuurlijk, als ik jullie filmpje zo zie, dat pitsfilmpje, dan denk ik van ja, ook in Gerkensklooster-Strobos al een hele sterke sociale basis. Zeker. Ik heb even een telling gedaan, maar we hebben 26 verenigingen en stichtingen actief. 26 verenigingen. 26 stuks. Ja. We hebben 135 ondernemers ingeschreven op onze postcodes. In een dorp met 1100 inwoners. Ja, waarvan de gemiddelde leeftijd, want dat zei je ook nog. 38 jaar, dus we zijn Dat is best wel een jong dorp. En ja, die getallen geven aan dat het heel actief is. En door de nieuwe structuur zie je dat er steeds meer verbinding komt tussen de verschillende partijen. En daar maak je het dorp en dus ook de leefbaarheid alleen maar sterker van. Ja, wat je ook aangeeft in het filmpje, hè, de droom van Gerkensklooster-Strobos. Dat is natuurlijk de vraag, hè, die ik bij hem wilde die wil beantwoorden. De droom, die viel me wel op, want dat is dat je zegt van ja, de mensen willen hier het liefst blijven totdat ze komen te overlijden. Ja. Ja, dat is ook bijzonder. Dat schijnt best wel een beetje uniek te zijn. Hè. Vroeger als je op leeftijd was, dan ging je naar een grotere plek, naar een bejaardentehuis. Nou ja, dat is niet meer van toepassing. En daarmee zet het dorp zichzelf nu eigenlijk ook wat op slot. Omdat er gewoon geen aanbod is voor ouderen. Maar ja, mensen die daar geboren zijn, ik ben er zelf niet geboren, maar mensen die daar geboren zijn, die willen daar eigenlijk ook tot het einde van hun leven verblijven. Ja. En dat heeft denk ik ook wel te maken met het actieve en de familie, de kinderen om je heen. In het filmpje zagen we Gerbert, een jonge jongen die aan sport doet, aan muziek bij ons in het dorp. Maar ook graag bij ons zou willen blijven wonen. Ja, dus dat stipt hij ook heel duidelijk aan. Ja. Wat ik net aan Harm, of wat ik Harm hoorde zeggen van ja, Eerste Mar is voor mij heel belangrijk. Ik had er een tijdje net mee wennen, maar ik ben er weer waarom en dat doet me goed. Jij bent niet geboren in Gerkensklooster-Strobos, maar als ik jou vraag van wat typeert het dorp nu in 2-3 woorden, wat is dan je antwoord? Verbinding, om elkaar denken en actief. Oké, er zit veel veel maar in 3 woorden. Hè? Dus ja, nee, het mocht maar in 3 woorden. Ja, het mag ook 4 hoor. Daar doen we niet al te streng over natuurlijk. Nee, dat doen we niet. En had ik dat nog niet vreden? Eerste maar in een PR. Ja, ik mag me daar tegen bij ons sluiten. Dat ben wel precies de kern waar ik om zit te denken. Ja. We hadden recent hebben de Engelse sessie daar maar kwam er geheim cadeautjes kwam er jongen voor mensen die dat klinkt heel een beetje ja. in isolement misschien zien in die coronaperiode. Nou, dat soort initiatieven. Ja. En wat krijg je dan? En dan dat mij kwam denk ik. Ja, en dat willen we even verder loeken. Ja. En zien over daar dan ik de ouderen zo lang mogelijk op een lang heugere leeftijd in het dorp kennen. Want daar leidt ik het vraagstuk. Ja. De meesten, waarom zoen je meestal al naar Zwaarzenhoes te willen? Ja. Ergens zoals in Noordwarp. Ja. Altijd ik hopelijk in het eigen dorp. Ja, precies. En wat krijg je met een protte waarom van de meesten? Ik op je initiatief, wordt het waardeerd? Ja, uiteraard. Ja. En bij jullie ook? Nou, het is wel dubbel. Aan de ene kant merk je in uitingen vanuit gemeenten of van andere dorpen dat we best wel goed bezig zijn. Maar sommige partijen in het dorp hebben ook wel moeite aan die verandering. En dat merk je binnen de gemeente ook nog wel eens, dat het wat binnen de hokjes blijft. En ik denk dat bij grotere thema's, als we het dan over het generatiehuis hebben, daar willen we ook nog een aantal appartementen realiseren. Ja, dat is best wel een zwaar thema, wat meerdere afdelingen binnen de gemeente raakt. Ja, daar zou je dan ook wat meer verbinding in mogen verwachten en zien, zodat het voor ons wat efficiënter is. En dat is eigenlijk een antwoord op de vraag die ik niet gesteld heb. Wat verwacht je ook van de gemeente? Ja, klopt. Ja. En blijven goed communiceren en ook tijdig communiceren. Dat vind ik wel belangrijk. Het is voor ons vrijwilligerswerk. En dit al met al, dat kost onze dorpsraad 10 uur vrijwilligerswerk. Ja. Moest in vrij kort tijdsbestek gebeuren. Hadden we het ervoor over, want we kunnen onszelf presenteren. Maar dan moet je die wisselwerking in contact en communicatie ook goed hebben. Duidelijk punt. Ja. Heel goed. Ik kijk ook even naar de reacties die binnenkomen via de chat. Het zij via WhatsApp, via 06 1500 7896. En ik kijk even naar de vragen, want een vraag aan de werkgroep Stichting Groen Gerkensklooster. Heel mooi, maar we gaan als Karspelen de MOA toch? Nou, die vraag zal vast vaker voorbij komen, denk ik. Ja, klopt. Ja, nou ja, antwoord dan. Wij hebben het geluk gehad toen de MOA opgericht zou worden, dat wij eigenlijk dit al hadden afgesproken met de gemeente. Dus Gerkensklooster-Strobos is het enige dorp wat MOA niet onderhoudt.
En wij hebben ervoor gekozen om dat graag zelf te willen doen, omdat wij flexibel kunnen zijn. Wij wilden dat ook wat een sociaal karakter geven door bewoners van een camping daarin te laten deelnemen. Ja, wat we ook zagen in het filmpje. Ja, maar daar gaat dus ook een hovenier af en toe mee om die jongens wat tips te geven. Dan kun je beter of zo doen, dat het wat efficiënter is of wat sneller. Ja. En je ziet ook een stukje meerwaarde. We hebben een hele strook beplanting helemaal zelf aangelegd, 1200 stuks. Zelfs ik heb geholpen met mijn niet-groene vingers. Maar dat was omdat we daar een stukje veiligheid wilden verbeteren. De gemeente heeft de borders leeggehaald en wij hebben alles geplant. Ja, dus dat is extra werk, worden we niet voor betaald. Kost de gemeente niks, die uren. En dat is de wisselwerking die je moet hebben. En het draagt bij aan de sociale basis Absoluut. in het dorp. Absoluut. Ja. Vraag die ik nog even hier binnenkrijg van eerste Mar. En die gaat even over de coöperatie. Had de coöperatie nog wel mogelijkheden bij Sculenborg? Want zit erbij, vraagteken, toch door projectleider overgenomen? Ja, nou, overgenomen, dat is misschien wel even goed om dat te laten zien. Wie hint ooit het idee, Perelien, Jan Willem, hier ooit het idee als eerste om daar wat met die zonput te doen. En, maar ja, die coöperatie, vrijwilligers, wie kunnen net zo'n groot project oppakken. Nee. En ja, toen is uiteindelijk de baltje al rolling gegaan en is die put al verkocht aan een projectontwikkelaar. Maar ja, die hebben ook contact met u opgenomen. Ja, dus je droomspot net uit hier. Nee. Die share ik wel van wie maakt daar ik gewoon de omringende dorpen in beloeken, zodat we daar een gemeenschappelijke participatie in haken en een gemeenschappelijke ontwikkeling. Ja, en dat is ook, dat is nou ook onderdeel van hoe de onvraagde leidt bij de gemeentes. Ja, dus al met al, het is nog net voorbij. Het is nog net voorbij, nee, okay, absoluut goed niet. Nee, mooi. Heren, ik wil je danken aan tafel. Tiert maar we natuurlijk ook een beetje in de gaten houden. En we hebben nog een aantal filmpjes en we willen natuurlijk ook nog even napraten. De winkels zijn van ja, we beginnen om 4 tot 6, maar een uitloop tot 6:30. En nou, ik denk dat we daar wel een beetje gebruik van mij beginnen. Dus dank voor je aanwezigheid om tafel. Bloem nog even zitten, want ik wil eigenlijk naar de volgende filmpjes, of het volgende filmpje, wat ik zei. En dat is even een uitstapje vanuit de gemeenten, vanuit Achtkarspel en Tietjerkse naar de gemeente Waardhoeken. Want daar is ook een initiatief en dat heet Netwerkcentrum Sint-Jacobi-parochie. Straks om tafel Bettina Algra van dat initiatief. En daar is ook een mooi filmpje van. En daar gaan we nou eerst even naar Sjen. Heeft iedereen een koffie op? Volgens mij wel, hè? Zien we los? Ja. Mooi. Ja, dan loop je hier met de hond langs en dan zie je dat gebouw en denk oh, dat zou toch wel echt fantastisch wezen. Zo'n mooie centrale plek. Ik denk dan 1 en 1 is 2. Dat moet hier gewoon, mijn droom moet hier verwezenlijkt worden. Ja, ik het zien als een hele brede dagvoorziening. In de breedste zin van het woord. Hè? Dus het is voor iedereen ook toegankelijk. Het is voor alle leeftijden. Ja, mijn droom is denk ik wel dat mensen dit als een plek zien waar ze naartoe kunnen, waar ze wat leren kunnen, waar ze anderen ontmoeten kunnen. Want heel veel mensen hebben dat niet. Heb je nog genoeg saus? Ja. Okay. Nou, kan je thuis vertellen dat jij ook op een stijger hebt gestaan? Wat komt hier allemaal? Nou, denk aan sowieso de huiskamer natuurlijk, het atelier, denk aan een technieklokaal, een stukje groen, groenvoorziening, dieren. Maar dat zijn een beetje de basisdingen, maar hoe wij daar uitvoering aan geven, dat is toch echt wel aan de bezoeker straks. En die komt met ideeën straks en die krijgt de ruimte ook, zeg maar, ook om het met op te starten. Wel een mooi voorbeeld is dat een tijdje terug kwam ik een kennis van mij teugen met een zoon. Nou, zo kwam het praten over dat hij heel graag een moestuin wou en hij is dan een jongen uit groep 8. En die is inmiddels jongste collega hier in het team. Nou Benno, hier gebeurt het straks allemaal. Ja. Is er zin in? Ja. Ja, hier al vormen. Hier al bonen. Bonen. Ja. Ja, wel aardbeien hoor. Aardbeien is een must. Hij vindt het ook hartstikke mooi om hier onderdeel van te wezen. En we zijn nog niet eens officieel van start, maar hij komt hier zo nu en dan nog steeds even aanwaaien om te zien wat hij doen kan. Oh, ik vind het hele concept geweldig. Toen Bettina de eerste keer bij mij achter huis aan de koffie zat en erover vertelde,
de verbinding en de talenten ontwikkelen. Nou, dat vind ik super. Wij zelf zoon met autisme en die betekent hier ook al wat. Dus ik was sowieso al wat met dat hele idee, want dat merk ik ook aan de jongens 20, ik niet werk vinden. Het is moeilijk voor hem in verband met zijn autisme, maar hij heeft wel een enorm talent op mediavormgeving. En daar had hij ook zijn diploma in gehaald. Maar ja, om aan het werk en op een groot bedrijf, ja, dat is te heftig voor hem. Dus hij doet losse kleine dingetjes, maar ja, hij zit ook veel thuis. Ja, je hebt iets te doen. Maar je hebt buiten ook wel iets te doen. Maar hier heb je een doel. Dus... Ja, dat is mooi gezegd, Benno. Ja. Dat je uit school ergens heen kan gaan. Ja. Om ergens mee bezig te zijn. Ja. Ja. Gemotiveerd om daarheen te gaan. Dat is Ja. zin. En dat je er dan ook nog van kan eten, wat je oogst. Ja. Kan je helemaal trots zijn, hè? Ja. Ja. De hele insteek en inderdaad gaan uit van wat iemand wel kan en laat dat ontwikkelen. En dat geeft hem zelfvertrouwen en sterkte. Nou, dat is toch veel fijner dan dat iemand op de bank zit en depressief wordt. En dat je dan hier wat ervaring op doet, dus dat je dan wel solliciteert, dan kun je vertellen, ik heb dat deed. En ik heb geleerd en ik heb heel veel geleerd daar. En het is best socialer. Het is, ja, ik heb er vaak van vertellen, ik vind het wel heel mooi. Ja. Ja. En blijf vooral leuke dingen brengen. En blompotten en spul, dat kan ik hier leuk maken. Dat vind ik helemaal leuk. Je moet wel een keer wel wat brukken. Ja, toch? Ja. Dat is een heel groot gebouw, dus het moet inrichten. Maar niet alleen met leuke dingen. Hè? De technieklokaal moet ook machines komen en spullen met te werken en gereedschap. En dat is er nog niet. Dus mensen, als je inderdaad gereedschap hebben of dat soort dingen of machines, breng het hier. Hoppatee, kom Voor het maar. atelier ook naaimachines of weet ik veel wat. Dan kun je die mensen die er graag wat mee doen willen, kunnen ze los. Dan kunnen ze los, zei de vrouw. Ja, inderdaad. En dat ben ik. Ze ben ik los daar in Sint-Jacobi-parochie. Ik zei het al, het is een van de gemeenten die om tafel zit hier bij deze inspiratiesessie van de gemeente Achtkarspel en Tietjerkse om u eigenlijk mij te inspireren van hoe dat daar gebeurt, wat hun doggen, hoe het bijvoorbeeld bij hun is ontstaan. En ja, ik zei het al, om tafel zit Bettina Algra van netwerkcentrum De Opstap, want zo heet het, uit Sint-Jacobi-parochie. Ja, dit ziet er al heel mooi uit. Ik zie dat je hem druk bezig bent met al je dingen. Hoe is dit initiatief bij hem ontstaan? Ja, hoe is het ontstaan? Het is, ik hier in september in 2019 hier een opdracht vanuit mijn opleiding Social Work. Begin een sociale onderneming. En daar heb je echt de vraag gesteld van ja, beginnen, waarom, was iets, heel graag. Nou ja, bij mij biedt het wel heel sterk van ja, het verschil maakt je van mensen die wat minder trof van hebben. En nou ja, vanuit daar, nou ja, dan ga je verder brainstormen wat je dan willen. En nou ja, en zat waren een beetje wat bij in contact komen met de gemeente Waardhoeken, waar Nienke projectleider wie van de sociale inclusieagenda. Nou ja, en alle ideeën kwamen wat samen. Nou ja, en wie een prachtig pand, wie vrij in Sint-Jacob, een voormalig squallen. Ja. En nou ja, eigenlijk ben per maand, nou ja, Waardhoeken natuurlijk, ik hartstikke enthousiast, gelukkig. Ja. En nou ja, Sofie kregen dat we het in gebroek konden nemen. En dat hebben we zien, dat zien we in dat filmpje natuurlijk ook, dat het volop gebroek van makken wordt. Ja. Doe vertelt van ja, vanuit mijn opleiding, social work, kreeg ik deze opdracht. Maar we dan agenda's toen nou de fulltime mee bezig bent ongeveer, of is het echt de bie? Nee, het is echt wel mijn baan. Nou, ik initieerde als kwartiermaker bij gemeente Waardhoeken om met het hele project de komende 2 jaar op te starten. En nou, zie ik wat effecten binnen, nou ja, de komende 2 jaar. Ja, dus en de verwachtingen, wat effecten binnen, maar hartstikke bepaalde ideeën al, hoe wat die effecten wijzen kennen? Nou, dat de effecten die binnen al zichtbaar, want de meesten die er nou binnen, de meesten die binnenkomen zonder hulpvragen of mooi. Maar die wil je gewoon zo intens gelukkig van. Hè? Dat ze nou, het stukje perspectief, het van nut wezen, dat hun talent tot uiting komt. Ja. Hè? Want ja, iedereen heeft een talent. Hè? En dat vind ik zo belangrijk om die in te zetten. Want die man zei, ik ken het schoffelen. Ja, ik ken een heel soort dingen net. Nee. Maar ik ben heel soort mensen die wel heel soort kennen. En dat is gewoon zo mooi om dat te zien. En dat het morgen komt. Ja. En ja, dat is die basis. Hè? Ja, het netwerkwezen van elkaar. En ja, ik zit er net hoe in. Nee. Het is nou al zo mooi. En dan ben je enthousiast over. Ja. Dat is wel duidelijk. Ja, want ik leun het erover. En zij schreef Nienke, maar Nienke kwam ik in aanraking. Nienke, dat betekent dus dat is toen vanuit de gemeente West toen voor ontslag geweest. Dit initiatief heb ik mij kregen vanaf het begin. Ja, vanaf het begin. Bettina en ik rekken eigenlijk al vrij
vrij snel in gesprek over hoe kunnen we in die sociale inclusie en sociale basis, hoe kunnen we dat versterken. En dat ontstond eigenlijk naar aanleiding van dat ik inwoners ik vregen hier om, think maar eens mij en welke initiatieven binnen. En ja, dan, nogmaals, ik zei het in het begin al, dan is juist hoeveel initiatieven er in het dorp binnen. En ik daag altijd alle collega's uit, gaan alsjeblieft maar invloed in de meerskip staan en maak ze die verbinding met de gemeente, want daar maakt ze het verschil. En ik denk dat dat de reden is dat Bettina, die geloofde daar heel sterk in. En daar terug is het ik slagen. Ja. Het begint maar een droom. Ja, precies. En het is succesvol. En het is succesvol, ja. Ja. Dus dat is mooi. Binnen dan ook bepaalde hobbels, de oren-initiatieven jongen van de meesten hier. Bist ook bepaalde hobbels het kwam van denk nou dat wie wel lastig. Daar heb ik wat van leerd en dat wil ik de initiatieven in de gemeente naar Kaspel en die heel mij aan. De hobbels. Nou, had ik, hobbels betekent wel misschien gewoon een uitdaging. Nou ja, ik denk dat het netwerkcentrum de opstap rekt een heel soort beleidsterrein. En die werk je vaak toch wel wat op zich, heb ik merkt. En ik vind het zelf heel belangrijk dat er wat integraliteit is. En dat je echt met elkaar samenwerkt. En je zult gewoon dat sommige afdelingen binnen al net zo vier. En dat rent dan net synchroon met elkaar. En dat rent dan soms wat vertraging op. Maar ik denk om dat gewoon bespreekbaar te mooi zien dat je dan verder met elkaar komen. En dit project is het eerste project voor de Waardhoek op deze schaal. Dus ja, het is voor iedereen een leerproces. En ik denk, we moeten maar gewoon, het is pionieren. En ik denk, dan moet er, wat mij betreft, maar de fout maken we en maar de hobbels wijzen. Ik vind het wel een uitdaging. Precies, maar, en die pak je net mij elkaar op. Ja, en orenhobbel is de maatregelen. Hè? Je wil graag laagdrempelig wezen en je wil de mensen die het nou zelf ziek binnen aan contact, wil je gewoon al je binnenhalen van kom daar om koffie. Maar ja, daar ben je wel wat natuurlijk wel teruggaand in. Ja, dat is nou even de tijd waarin we zitten natuurlijk. Ja. En wellicht maar de hoop dat dat snel wel wat oorskent. En dan misschien wel weer met wat maatregelen, maar toch weer dat je elkaar wat dichterbij zoeken dan alleen nog maar ja, en vooral ik zie wat wolken. Precies, dat is heel belangrijk. Even wat reacties die we binnenkrijgen en reageren. Kun je natuurlijk nog steeds via het WhatsApp-nummer, via YouTube, via Facebook, wat je hem willen. 06 1500 896, dat is het nummer. Vragen die erop binnenkomen. Ik stuur even een vraag voor Nienke. Die zit hier aan tafel, dus dat komt goed uit. Gemeente zou actief moeten steunen met handjes en niet alles over moeten laten aan alleen vrijwilligers. Hoe wordt de mensen en vooral de jongere generatie betrokken bij projecten? Ja. Dat kritische vraag, maar... Ja, maar een hele goede vraag, want het gaat inderdaad over generaties in. Hè? Dus we vinden het heel belangrijk dat we wel bezig zijn met een sociale basis ontwikkelen die ik voor de generaties na ons van betekenis binnen en verschil maken binnen. Dus ja, we hebben de stem van Ben en jongeren heel erg hard in nodig. Ja. Dus de verbinding met scholen, maar de jongere werkers, het sociaal-cultureel werk is daar heel erg belangrijk in. Ja. En nog een onvullend punt wat binnenkomt via uw chat mogelijkheden, dat is een vraag van, of een opmerking, maar die zegt van het zijn prachtige initiatieven. Heel mooi om te zien. Maar het zijn vooral de Liedsere dwarpen. Is dit in gruttere dwarpen echt haalbaar? Dat denk ik wel. Dat denk ik echt wel. En at goed hebben we daar straks een voorbeeld van. Dus dat denk ik echt wel. Dat het in gruttere dwarpen wel kan. Misschien wel wat meer naast elkaar. Dat zou ik kennen. Hè, dat er verschillende initiatieven binnen. Ja. Maar volgens mij maakt het net uit op wat voor schaal dit ontsteert. Nee, precies. Bettina, als ik die dan vraag, denk ik, Sint-Jacobi-Brog, ik weet even net uit mijn hal hoeveel mensen er ongeveer binnen. Hoe groot dat dorp is, even uit mijn hal, maar is dat een... Nou, dat is een relatief liefdedwarp, zo'n 100 inwoners. Ja, dat is een liefdedwarp, ja. Dus in principe, wat mij betreft, ik denk dan, ze hebben wel heel mooi uitzicht hoe wat er is om verenigingen en ondernemers en om die samenwerking om te gaan. Maar dat het in grotere steden kennen, het is zeker mogelijk. Want wij hebben bezoeken gebracht aan een netwerkcentrum zoals in Ljout is er hier en in Haas en dat rent ik. Ja. Dus het is zeker mogelijk. Het had net alleen maar te krijgen met grut of Lieds. Nee, en ik denk wel dat het echt vanuit in binnenste, maar het echt die drive van, want dat stekt me hoor ik om. Ja. Ja, dus, wat dat omgeet, is dat natuurlijk wel weer. Ja, dankjewel. Nienke, ik kom nog even een vraag binnen en die gaat eigenlijk van, is er een geerwerking bij begelijks dwarswerk en de provincie?
Provincie, daar zijn we nog wel mee bezig, hè? Dat zeker. Maar en dwarpswerk is sowieso contact mee. Ja. Ja. Oké, dus dat rint al heel op. Ja, en nou ja, ik zei, ik ben in januari starten en we zijn bij de inwoners begonnen. Dus we zijn nu steeds verder aan het bouwen. Dus dat zal steeds meer verenigingen ik benaderd worden terug. Ja. Ja. Nou goed, en ik denk ook dat als reactie op deze uitsturing misschien dat er heel veel reacties komen natuurlijk op de initiatieven en ik wellicht er meer aandacht zal wijzen voor de initiatieven en misschien ook mensen die zeggen, hey, we willen een keer bij hem zijn en dat kind natuurlijk. Altijd bij mij, hè? Dat sowieso. En ik bij de initiatieven in het dorp, in Achtkaspen en het Tietjexerdiel. Dat je begrepen, we krijgen wel aardig wat vragen binnen via de chat. Ik wil nog even heel duidelijk maken dat we net alle vragen beantwoorden kunnen, want dan zullen we heel lang zitten. En dat vinden we leuk, maar dat is net de bedoeling. Dus de vragen worden zeker verzameld en we komen nog even waarom bij een... Nienke, ik zou even die, het is wel iets mogelijk van een terugkoppeling in de vorm van een... zeker van. Ja, en dan gewoon via de websites van de beide gemeenten. Dat we steeds van, uit deze bijeenkomst gaan we een brotte vragen krijgen. En dit zijn zo ongeveer de antwoorden die daar bijeren. Ja. Dus dan weet ik hem dat ik even thuis. Goed, dames aan tafel hier, doe nog even zitten, maar bedankt voor je reacties. We gaan even naar het volgende, de Mentimeter. Dus ik wil meestal vragen thuis om hun mobiele apparaten eens even bij te pakken. De tablet of de telefoon of misschien het tweede scherm op de laptop. Want dan gaan we eens even naar een Mentimeter vraag. En die is heel belangrijk, de vraag die nou komt. Die vraag is namelijk van wat er volgens jou net mij ontbreken in de sociale basis. In de visie op de sociale basis. Want Nienke, dan schakel ik toch nog even naar die nieuwe visie, die komt er aan. Ja, die komt er aan. Hè. De planning is dat we in ieder geval voor de zomer met de inwoners, met partners, die visie aanbieden. En dat na de zomer dus ik die visie aan beide gemeenten ter besluitvorming aanbouwen wordt. Ja, dus wat de meesten nou thuis onuurlijke wieden is heel wichtig, want dat wordt mij nog. Dat wordt zeker mij nog. Ja, oké, goed. Nou, dan stel ik voor dat we daar eens even naar beginnen. Sjen. Ik zal er eens even bijsteken in, want dat is namelijk de vraag. Wat mag er volgens u zeker niet ontbreken in de visie sociale basis? Dus ik doe het verzoek om weer mee te doen vanaf huis. Dus door bij mij, pak je een mobiele apparaat en vul in wat van je denken van... dat mag er volgens u net ontbreken in de visie sociale basis. Nou, ik zou in elk geval... een reactie al binnenkomen, dus dat is al mooi. Dat betekent dat we in elk geval mensen gaan die mij sjorgen en mij doggen. Dat is heel mooi, dankjewel daarvoor. Respect hebben voor elkaar is een van de dingen die ik je binnen zou komen. Op de vraag dus van, wat mag er zeker net ontbreken in de visie sociale basis? Dat is tot nog even de enige reactie, dus... Maar er komen wat meer binnen. Het is even natuurlijk de tijd. Daarom bezocht ik om even een beetje dat erin te brengen. Dat je even de tijd krijgt om je apparaten er even bij te pakken en mij te doen. En ik zorg dat dat werkt. Lokaal draagvlak. Aandacht voor iedereen. Nou ja, dat is wel een beetje belangrijk natuurlijk. Wat ik zelf ook al zei. Voor iedereen is er een plek. Ja. Alle leeftijdsgroepen moeten vertegenwoordigd zijn. Samenwerken met welzijn, aandacht voor alle mensen. En dan moeten we even scrollen om dan verder te gaan. Dat zal ik even zien dat dat zo werkt. Ja, het werkt ook nog. Ik doe het even zo even. Misschien dat het even ziet er misschien wat een beetje gek uit, maar ik doe het toch. Aandacht voor alle mensen, relatie met welzijnswerk, ondersteuning van vrijwilligers. Ja, financiën, faciliteiten, uitwisselen, ervaringen. Ik belangrijk denk ik, hè? Uitwisselen van ervaringen. Ja. Ruimte voor verschillen per dorp. Zeker inwoners kennis gebruiken. Dus zeker de kennis van inwoners gebruiken. Dat is echt belangrijk, denk ik, Nienke, hè? Ja, er valt of stiert het wel mooi, denk ik. We weten niet alles. En ik denk dat er ontzettend veel kennis en kunde en talent is. Wat Bettine zei, er is zoveel talent in dit dorp. Ja. Inderdaad. Ik zou een hele mooie term staan, die heet, dat er zit samenkracht. Mooi woord natuurlijk. Gezondheid, dromen, verantwoord burgerschap, aandacht voor schulden en armoede. Echt belangrijk. Vrij toegankelijk. Ja, dat zei dus toen eigenlijk ik al. Hè? Het is gewoon een open iets. Iedereen kan naar binnen rennen. Zeker. Ja. Even zien of dit nog zou werken. Nou, er komt heel veel binnen. Dat is ontzettend leuk, mensen. Echt heel erg bedankt ervoor. 51 mensen die nou op dit moment mij de Mentimeter meedoen. Ook als dat niet vanzelf gaat. Nou, dat wil ik eigenlijk al even onderstipt. Respect voor de initiatieven. Er zit ontzettend volle professionele ondersteuning en verbinding met het sociaal-cultureel werk.
Iedereen doet ertoe. Nou ja, dat is ondersteuning van keren, gezondheid, vertrouwen, keerwerkje mijlkoor. De gemeente moet faciliteren. Nou, Nienke, ja. Ja, dat is mij hoor. Maar misschien herkennen de wethouders daar ik zoek direct zeggen van, ik show daar nou even om. Maar ja, maar de wethouders dan straks toch maar even wat hoe steeds. En van nu mijn eigen show ik dat Andries Bouwman zich al voorbereidt op een antwoord, denk ik. Ruimte voor out of the box, gearworkie mijlkoor en net channelkoor. Nou ja, even wat reacties en ontzettend leuk dat er zo op gereageerd wordt. We kunnen straks nog even via meisje in. Ja, mooie reacties. Ja, heel mooi. Ja. Mooi om te zien. Ja. Mooi om te zien dat dat sageert. Goed, dat dan even de Mentimeter. Goed, en hier tussen die het even een kleine wisseling vinden, maar op tafel. Maar dat jouw niks. Maar dit is live en dat maakt er niks uit. Dus ik doe een oproep en dan denk ik dat we even de wethouders, de webbureau maken en ik even Aukje Lijster van het Kwartling die aan tafel schoot bij u is, want dan willen we met haar wel even verder praten. Dus ik zoek wel vragen aan de wethouders om aan tafel te scoren en ik Aukje Lijster van het Kwartling. En dan kunnen we mij zien voor nog eens even napraten. Tenminste, dat zag ik hier maar even in mijn draaiboekje staan. Dus dan komt dat wel goed. Want de Mentimeter-vraag gaan we horen. Wat mag er niet ontbreken in de visie sociale basis? Nou ja, goed. Nu we dan toch aan tafel zitten, Andries. Even een vraag van wat ik al zei van de rol, de gemeente. Ja, gemeente moet faciliteren. Dat was denk ik de opmerking die eruit komt. Nou, ik denk dat we dat al eerder natuurlijk hebben aangegeven. Wat wij heel graag willen is zorgen dat die formele kant van de gemeente met al die formele sociale bedrijven die er zijn, of professionals moet ik eigenlijk zeggen, bedrijven niet gewoon professionals, eigenlijk combineren aan die informele kant. En dat hoort ook een stukje faciliteren van de gemeente alsjeblieft, absoluut bij. Maar het is vooral die wisselwerking waar we nu echt op willen gaan focussen, dat we dat echt voor elkaar gaan krijgen. Ja. Margreet, even jouw reacties op wat er op het scherm, ontzettend veel reacties. 80 mensen die meedoen in de Mentimeter. Dus dat betekent dat er misschien ook een deel denkt van, nou, ik doe even niet mee met de Mentimeter. Maar dat betekent dus veel reacties. Even in gedachten houden dat we hier een zaal vol mensen hadden gehad, die er waarschijnlijk niet eens allemaal in hadden gekund. Dus dat is best mooi. Ja, vind ik ook heel. En de reacties op het scherm? Hele mooie reacties inderdaad. Samenwerken, niet tegen elkaar. Ik denk inderdaad dat daarmee begint natuurlijk die sociale basis. Haak in elkaar en zorg inderdaad dat je de goede dingen samen doet. En ik ben het helemaal eens met Andries. Daar heeft de gemeente ook een rol in, absoluut. Ja. Alleen het is wel de bedoeling, en dat is echt van belang, dat we eerst luisteren, wat willen de inwoners? En ga het niet vanuit het gemeentehuis doen, want hier weten we het gewoon niet. Ga vooral in gesprek, en dat zijn we nu aan het doen. Ga in gesprek. Haal goed op wat er nodig is. En kijk dan wat je als gemeente moet faciliteren. En dan kom ik ook terug bij wat ik het eerste zei. Heel vaak doen dorpen het heel erg goed. Ja. Dus alleen het laatste stukje is voor de gemeente. Maar het grootste deel is gewoon van de inwoners zelf. Ja, nou, helemaal mooi. Ik kom straks even nog bij jullie terug. Natuurlijk aan het einde gaan we ook nog een paar vragen doen, gericht ook aan jullie. Die gaan we in behandeling nemen. Maar eerst om tafel, Aukje Lijstra. En dat je een beetje inpast in het programma. Ja, hartstikke klopt. Mooi. Ja. Fijn dat er best. Het Kwartling Boetenpost. Ja, Nienke zei correct al even van wie had het hier? We hadden een vraag gesteld namelijk van werken dit alleen nog in de Lietse dwarpen? En toen zei Nienke al van nou, straks een voorbeeld. In de grotere dwarpen speelt er echt van alles. Dek eens toe iets toe vertellen. Ja, ik denk net zozeer dat de omvang van het dorp belangrijk is, maar het feit dat je gewoon weten van wat speelt er in het dorp en wat leeft er in het dorp. En dat is ook iets waar we als Kwartling nog mee bezig zijn. We zijn heel erg begonnen met naar uzelf zien, dat we naar omleiding van de onkondiging van de gemeente, dat de subsidie stopzet ervoor. Toen ben we begonnen met van waar ben je eigenlijk als Kwartling? Wat willen we? En wat kunnen we van voor het dorp? Dus we zijn zingen naar uw gezicht naar het dorp. Het Kwartling had in principe van ouds wel een sociale kant en daarnaast ook wel een wat commerciële kant met cursussen en zaal van hier en samen. We vinden met name het sociale aspect heel belangrijk. En hoe willen we het in de toekomst deel zetten? En het kan heel mooi. We kwamen in contact met de gemeente. En samen, vooral met Nienke, ben we nou inderdaad, als je hoe we als Kwartling uzelf deel zetten kunnen als een soort van netwerkcentrum, ontmoetingscentrum van en voor het dorp Boetenpost. En zij er eigenlijk mij van wie binnen als Kwartling even op Nijland uitvinden? Ja, Kwartling van het nul nemen we het zelf. Hè? Ja, oké, prima. Nee, nou, goed, dat is een goede term. Maar ik die hem eigenlijk even zijn van oké, wie gaan we doen? Wat is er al hier? Wat gaan we dienen? Wat gaan we tot nog dat dienen?
Daar ben je even bovenheen gegaan en dan gaan we even zien van hey, waar ben je nou eigenlijk en wat willen we wijzen? En wat willen we wijzen, Ja, inderdaad. ja, en dat doen we in overleg met de gemeente. En dat is fantastisch om dat heel voorzichtig te ontwikkelen op dit moment. Ja. We hebben echt nog een ding bedenken en in de conceptfase is maar om te zien hoe kunnen we verder als een soort van netwerkcentrum, ontmoetingscentrum. En dan een van de dingen die nou in op dit moment is de enquête die in het Waardskant had in februari. En iedereen die dan nog net een takhaam is, wie willen van harte vregen om het vooral in te vullen. Precies. Ja, want dat jouwt dus ook een beeld wat leeft er in Boetenpost. En wat zou Boetenpost graag zien willen met het kwartling, van het kwartling en voor het kwartling. Ja. Want het kwartling is van het warp en van het warp. Eerste plussen, dingen die er al uitkomen, kun je er al iets over vertellen? Want je bent dus bezig. Ja. Of zei je van eerst een keer is belangrijk wat daarin Ja, komt. Of die ken je rent nou nog. eigenlijk al resultaten? Ja. Nee, daar hebben we nog geen resultaten, maar dat rent al een keer nog. Ja. Ik ben vooral heel erg de opkoppeling met Ninkontje van hoe kunnen we Delzet als net. Waar is verlet van, dat willen we weten. Wie ben in kaart gebracht wat er al georganiseerd wordt überhaupt in Boetenpost. Nou, dat is al een hele prutte. En hoe kunnen we een toevoegde waarde daarin En de verbinding lezen. De verbinding lezen, en met name op het sociale vlak. Oké, heel mooi. Ja, nou, toen zei ze dan een keer in gesprek met Nienke en dan komt Nienke. En dan denk ik van Nienke, doe haast het best wel druk. Want er is maar al die partijen onder het werk en in gesprek. En hoe shot dat er even uit? Neem eens een liedje mee, dan zo'n gesprek met bijvoorbeeld het kwartling. Nou, dat is vooral heel veel enthousiasme. En het gaat ook heel erg delen hoe waarden en hoe kun je ook ooit even in versterken en verbinden. Ja. En ik doe het net alleen nog heel keer aan. Ik loop nou op met de buurtwerkers en van Keren, jongerenwerkcontact, maar de collega's ik van beleid. Dus ik maak alle gremia die er binnen in het dorp binnen verbindingen. En zij doen hetzelfde. Het enige wat ik eigenlijk doe is luisteren, goed luisteren. Zien we kunnen we verbinden. We kunnen de juiste popjes deel zetten. Kijk maar je meetingvisie. Kijk. Het weer op tafel is er bij het college, dit zit er rond te komen. En waar komt onder het einde dat stukje faciliteren van de gemeente? Wat is daarvoor nodig? Ja. Dat doe je hem, want we hadden natuurlijk net de mogelijkheid om nog een pitchfilmpje te maken, om iedereen in patiënt te letten. Dat doe je met een groep van hoeveel mensen? Dat doen we met het bestuur. Dat we bij mij, mag ik even uittekenen, we hebben 9 leden, er zijn 6 zo'n bestuursleden. Ja, en je bent al je enthousiast? We zijn alle keer enthousiast, ja, we doen alle keer zijn eigen stukje daarin. We zijn heel enthousiast. Ja. En eigenlijk is het wel, ik denk wel even een mooi voorbeeld. Ik kom te inspireren. We gaan nou eigenlijk alle facetten gewoon trekken hierin in het warm met het wat langer door. Een mooi succesverhaal vanuit de Waardhoeken. Het herontdekken van het kwartling, het uitvinden van het kwartling. Eigenlijk alle facetten wel een beetje zat te pakken, denk ik, op dat gebied. Is er nog iets wat mij uit de was van zei, nou dat wil ik zeker hier nog even zijn gaan? Ik vind het heel inspirerend. Ik ging mijn scrollblokje nam. Ik had heel veel dingen opschrijven van media. En wist wat het leuke is? Deze uitzending kist oneindig terugzien. Ja, het is terugzien. Dus ik heb alle keer dingen nog meer. Nee, ik denk je mag het mij maar wat doen. Ja. Dat is de echte moraal van... Nou, hartstikke bedankt en ik voor die komst dat het zou even nog koelen om dit verhaal met u te delen. Ook je lijsten van het kwartling uit Boetenpost. Ja, en ik zei het al, de uitsturing die hij mist, dat is op zich net heel erg, want je zit op YouTube en die kist dus heel vaak terugzien. En nog een keer bij mij schroeven trouwens ook, dat maakt er niks uit. Maar dat is gewoon mogelijk. Dus dat zullen we zullen het ook delen nog voor de mensen die het net zien hadden, dus die kunnen het achteraf dan alsnog bezien. Ja, goed. We gaan nog een Mentimeter-vraag. Daar wil ik even naar daar. En dan gaan we toch even richting de afsluiting. En ik zal mijn keer naar de klok. En dan denk ik dat we aardig mooi uitkomen. Ik maar die extra tijd die we daarvoor betocht hebben. En ik vind het echt geweldig trouwens dat er nog zoveel mensen bij zijn. Want ja, wie ben je toch in de woorden? En dan eten we gewoon op zijzoeren. Maar er zijn dus mensen die gaan de pannen op scoort waarschijnlijk. Dus dat is heel erg fijn. De Mentimeter, die pakken we er even bij. En dat is dan de volgende Mentimeter-vraag. Ik zal even achterom, want even erbij pakken. Want dat is de vraag van de digitale bijeenkomst. Want ik zei het al, het is natuurlijk net mogelijk geweest om in dezezelfde zaal, bijvoorbeeld met heel veel mensen, of ergens in een heel groot dwarfshuis bielkoor te komen en dit mijlkoor te doen. Maar dat betekent net dat we elkaar net voelen hebben, want dat hebben we een beetje zien. Maar een prot reacties via de Mentimeter, via WhatsApp. Ik zei het al, er komen echt al je nog wel op waarom. Maar ik ben heel benieuwd hoe je deze digitale bijeenkomst ervaren hebt. Ik wil er
meteen alleen bijzien, en ik zal zo aan het einde zeker nog een keer bedanken dat we de hele uitsturing doorgemaakt, de lokale omroep van de beide gemeenten, de gemeenten Achtkarspelen en Tietjekstiel, RTV, NOF, die maakt dit helemaal mogelijk qua techniek, beeld, alles. Dus zeer professioneel en nou alvast dank daarvoor. De filmpjes die we maken bij een jonge uit het dorp Boetenpost, Frank Santje hier, een YouTuber. Ik hier had de kans gekregen om al die mooie filmpjes te maken, meisje van die pitches, dus dat is fantastisch. En dat wil ik alleen nog maar even onderstrepen, dat we daar vanuit het project heel wat zacht naar de verbinding en de eigen omjouwing. Hoe heeft u deze digitale bijeenkomst ervaren? Inspirerend, dat zit er als heel grut. Nou, dat is mooi, want het is een inspiratiesessie, dus dat is dan slagen. Leuke ideeën opgedaan, boeiend, heldere oproep. Nou, dat is mooi om te zien. Interessant, prima. Verhelderend. Mooie vorm. Afwisseling, zeer duidelijk. Ja, best genoeg. Complimenten, dat is leuk. Ietsje lang. Ja, nou ja, dat snap ik. Maar ja, dat vindt de ene keer in het lange nacht worden en dan wordt die zei van, hey, het mocht wel wat kwatter, maar dat is altijd zo. Super. Ja, kort en bondig. Dus prachtig. Nou ja, mooie filmpjes, dus mooie complimenten. Vul dit nog even in, die wolk die zal zich vullen. En dan komt het goed. Mooi. Dankjewel daarvoor, voor al deze reacties via de Mentimeter. En Blues gewoon insturen en dan show je wel wat er straks al je nog stiert. Ja, wie ben aan het einde kwam van de uitzending eigenlijk een beetje. Het is net oors. Het mocht voor mij best nog wat langer worden, want ik ben leuk om bij de meesten aan tafel te zitten. Andries, even een reactie. Ik heb nog wat vragen binnengekregen, maar ik denk dat ik die toch maar even parkeer en dat we daar misschien op een later moment op terugkomen. Ja. Want denk ik dan toch wel naar die afsluiting toe moeten. Hoe heb jij het ervaren? Ja, dat was super toch? Als je die filmpjes ziet en hoe je die mensen hier hoort praten. En wat leuk is, dat kunnen de mensen thuis denk ik niet zien. We zitten met een aantal van die initiatieven, zitten er omheen. En dan, dat is leuk, dat kunnen wij ook wel gebruiken. Dus het is heel aanstekelijk. En dat is ook, dat is denk ik ook de kracht waar we naartoe willen, door die combinatie te maken. Dat we gewoon elkaar willen aansteken. Kijk eens wat er kan en wat we met elkaar kunnen neerleggen. En dat stond er net ook. Gebruik je expertise uit het dorp. Daar laat je een paar dingen van zien. Nou, en dat enthousiasme, dat willen we gewoon doorzetten. En gelukkig hebben we Nienke, die dat heel enthousiast oppakt, want ik vind het echt top. Hoe zij dat in korte tijd doet. En we hebben niet lang, want we willen ook echt doorpakken. En we moeten hier denk ik ook niet te veel over praten. Maar we moeten gewoon, wel met het dorp natuurlijk veel praten. Maar we moeten gewoon wel doorpakken. Het moet niet een eindeloos proces worden. En ik denk, want dan houden we die energie vast. Ja, en dat, Ik zag dat hier en ik hoop dat we dat kunnen doorzetten voor het komende jaar. En dat we straks gewoon echt een topbasis kunnen neerzetten en aan die structuur kunnen gaan werken. Mooi, dankjewel. Nou, een mooie reactie van wethouder Andries Bouwman vanuit Tietjekse deel. En dan schakelen we nu even over naar Achtkarspelen. Wethouder Margreet Jonker, ik zou zeggen dan niet, ik sluit me daar helemaal bij aan. Dat ga ik wel doen. Ik sluit me daar in eerste instantie maar ik wil er nog iets bij zeggen. Wij wonen hier in de Borden, de lijnen zijn kort, zoek elkaar ook vooral op. En als je hier iets hebt gehoord waarvan je denkt, hé, maar daar kan ik iets mee. Volgens mij staat iedereen heel erg open ook om te delen met elkaar. Dus wat dat betreft, laat het niet de eerste en de laatste keer zijn. Maar laten we elkaar ook gewoon in deze periode zoeken en van elkaar blijven leren. Oké, dankjewel. Margreet, Nienke, dan sluit ik bij die. Ik ben bij die begang, deze uitsturing. Dat is, wat binnen nog, wat is even die ervaring? De gesprekken, hoe het best is, reacties? Nou ja, dit hebben we voor regen en dit hebben we hoopt. En de reacties zijn fantastisch. Het wie echt bedoeld om te inspireren op de inhoud maar elkaar over hebben. En we gaan volle kracht vooruit weer. Ja. Dus op naar alle dorpen en alle verhalen ophellen. En het vervolg nog even, die nieuwe visie op de sociale basis, die komt er aan. Die komt er aan, ja. Dit wat hier Joert zijn is en deelt is, dat nemen we mee. Dus dat gaat gewoon mij in dat hele verhaal. Ik denk even een oproep en die wil ik even onder de camera richten. Want het weer een inspiratiesessie voor alle inwoners van de beide gemeenten. Rietsleden, zeker, en die wil ik al in orde, ik zeker mij doen. Ik weet het 100%. Die zal ik misschien vragen naar voor de initiatieven die er binnen in het dorp. Er krijgt al een beetje fluisteren, Jerk, van wie zal nog wat druk krijgen bij wat bezoekjes hier en daar. Ik denk het want meestal ben je nieuwsgierig en je ziet je elkaar vast en zeker op door dat dat wil je correct zijn om tafel. Goed. We gaan naar het einde van deze uitzending. Ik wil even bedanken de meesten van de techniek. Nogmaals, RTV, NOF, de lokale omroep van
Achterspelen en Tietjerkse Deal die deze livestream mogelijk maken hadden. Er is heel het werken door deze mensen. De techniek, alles bij elkaar. Super bedankt. Frank van Dam, de filmpjes, heel mooi. Dank je wel daarvoor. Meesken in de studio, dank je wel. Initiatieven en het einde van de uitzending. Tot misschien een volgende keer. Inspiratiesessie, Achterspelen en Tietjerkse Deal, wie dit. Ontjen.